je een klap krijgt, dan kun je de andere keer weer ompakken. Samen uit ik wel zien. Dat jij erbij. Ik ben hem opgegroeid. Ik heb altijd vroeger rijden. Nou, en dit is nou mijn eerste seizoen in de senioren. Wat vindt die man ervan als zo even een tutsie-house is met mij de auto? Ja, het mooi nou. Ja, als je een klap krijgt, dan kun je de andere keer weer ompakken. Samen uit ik wel zien. Ik mag voorop starten. Dus zien dat ik zo fit ben en dat ik hem goed uitrijd. Ja, keurig. Ja? Ja, wat dik tevreden. Ja, ze hadden er een heel in. Ze hadden hem uitrijden op 12 lekker banden. Ja, mooie strijd gewoon. Hey, dus geen finale, maar best nog klaar? Ja, en dan gaan we aan het eten. En even wat een biertje erbij of zo. En alles even bepraten. Dan zetten we de pan om. En dan zien we de zware maar warm uit en een biertje. Dat gaan wij wel verzinnen.